beste kijkers, dit is Onno Sven Tromp. En iedereen in Nieuw-West kent hem, want hij is een stadsdeeldichter daar. Stadsdeeldichter in Nieuw-West. Dat is Bosselommer, de Baasjes, Slotermeer, Geuzenveld, Slotervaart, Overdamseveld. Allemaal de ghetto. Hè? En daar probeert hij zich als poëet helemaal staande te houden. Hij schrijft gedichten om de situatie daar te verbeteren en leefbaar proberen te maken. En Onno Sven gaat nu een gedicht doen voor en over Slotervaart. Of in ieder geval Nieuw-West. Ja, het is mijn aanstellingsgedicht. Op 5 april ben ik benoemd voor een jaar. En het heet Alles van Waarde. Daar ben ik dan, de nieuwe stadsdeeldichter. Ik wil het vuur in u tot leven wekken. Ik weet de tijd tot de eeuwigheid te rekken. Jaag wolken weg en maak de nachten lichter. Daar ben ik dan, de nieuwe stadsdeeldichter. Ik wil de hartslag van Nieuw-West ontdekken. Soms zal ik met mijn pen ten strijde trekken. En soms wil ik veel meer een vredestichter. Maar als er minder aandacht is voor groen, of de cultuur het zonder geld moet doen, gaat dat wat weerloos is al gauw verloren. Daarom zal ik op elke straathoek staan en in het stadsdeel langs de deuren gaan, om overal mijn stem te laten horen. Beste kijker, Onno Sven, stadsdeeldichter in Nieuw-West. En eigenlijk moet ieder stadsdeel, maar die worden binnenkort over zo'n dicht hebben. Ja. Wil je nou opgeven ook als die stadsdelen worden opgeheven? Ik vrees van wel, ja. Maar ik ben voor een jaar benoemd, dus het kan nog net. Ja. En dat wordt weer een klap voor de poëzie, beste kijkers. En het is maar dat u dat weet.